De strijd tussen directie en medewerkers van vangrailfabriek Preens in Dokkum is waarom bij nul. Juist daar lutst de directie het sociaal plan in dat snijman van acties en onderhandeling bereikt weer. Er is het nou dat medewerkers afschermen van juridische stappen in haar ontslag. De medewerkers weigeren dat. 150 werknemers van Batavus op het Jereveen kwamen juist bij elkaar om met de boeren te praten over de reorganisatie van het bedrijf. Sneu werd bekend dat haast een tredde haar baan verliezen zal als gevolg van de plan van de overkoepelende Axel Groep. Die wil onder andere personeel van het fabriek in Apeldoorn oerpleetsen naar het Jereveen. De heerreportage hoe de laatste fietser op de Alversterrentocht het de Prix Circumwoen, een Europese prijs voor programma's van regionale omroepen. Het programma won de prijs in de categorie sport. Vorige maand won de reportage van verslagjouwer Janko Christ en kamerman Gerco Jonker al de Gouden NL Award. In het eerste VNZ werden er in Friesland 20% minder wenten verkocht als in de laatste 3 maanden van verleden jaar. De prijzen van huizen zak ik nog heel iets, dat gaat alleen nog minder rap als verleden jaar. Dat meldt de makelaarsvereniging NVM. Een gemiddelde wenning in Friesland kost dus nou €206.000. Joen en vannacht ruin en het wordt 3 graden. Ik moon een soort bewolking en ruin, maar ik droege perioden. Het wordt een graad als tredje en er zit een matige zuidwestenwind.